Stevenskerk, laat je even horen. Yes! MDT City Takeover is geopend. Ik denk gewoon dat we veel mensen gaan helpen. Ja, wij zijn nu bezig met graffiti. Dus vooral iets voor elkaar doen, zeg maar. Er staat al iets op het vuur en het ruikt ontzettend lekker. Yeah, right now you're playing with the youngsters. What do you think about them? You have a good connection with them? I love it, right? Because I feel welcome, you know.